De hutten die hier overal staan, dat zie je gewoon voor je. Maar ze had toch het contact met die plak. Ze zeggen wat de oren ben toch. Oh, ze zijn een voetballer. Hé, even hinnen. Ja, de hockeystick. De stichting Vakantiespelen Oostellingwerf docht het al meer dan 50 jaar. Verbenen die het net op vakantie kennen een weekenlang spultjes dwaan in het bos. Al met al komen er dan wel 600 bijen onder begeleiding van vrijwilligers. Jansje Nijholt ging mooi als bijen, letter als vrijwilliger. En zit nou in het bestuur, zat een soort herinnering zo'n dit plak. Want dit is ik nog een stukje zon. Dus dan herinneren ze naar de hutte die dan bovenop die staat bovenop de bult. Hè. Ja, je bloeit heel dan op. Je komt op een plek waar iets geweldigs gebeurt. En dat is net om dat nou staat te zitten. Maar dat is gewoon, zei hey, ik kan heel veel dingen aanwijzen van, oh, daar hebben we toen daar. En die geschiedenis leidt daar. Oh, hier is die de keteltijd. En ja, dat is een deel van je leven. De locatie is perfect. Een iepenplak, rond te verhutten, zicht op de baan en net te dicht bij de drukte van orenrecreanten met hardenbeen. Het is net zo druk als bij Appelskar zelf, want het leidt krijg even een beetje boet. En daar ben we zo tegen blij mee, want wij hebben hier geen vreemde mensen om u zijn. En wij kunnen ik goed toezicht houden op de band, waar wij huizen verantwoordelijkheid voor haar dan op dat moment. Het is wel zacht om een oorlocatie, maar zo'n plakje als dit vind je ze gauw net weer. Maar nou had staatssecretaris Bleker van Natuur hier Natura 2000 gebied van maken. En dus is het oer en uit zelf een probleem. Ze vregen Staatsbosbeheer dit hier om nog één keer een uitzondering te maken. Het is al besloten zeg maar, bij gemeente en provincie en wettelijk kader dat dat dus daar niet meer kan. En nogmaals, we doen er alles aan om toch dat initiatief doorgang te laten vinden. En om ook alternatieve locaties te zoeken en die locaties ook zeg maar beter naar de wensen van de stichtingen te laten zijn. Hè? Wat ondergroei weghalen. Zodat ze toch zeggen van nou, dat is een mooie locatie, daar doen we alles aan. Eerlijk is eerlijk, ze bin al een periode gedoogd. Dus hoe mat het nou, deze simmer? Dan zit je met een dilemma, een probleem. En dan maar we zien waar we daar maar verder in. Helaas.